Jeff, wat? Hé. Hey. Zit daar die bok? Ja, jongen, die maakt het raam stuk. En dan moet Jerry moet hier ook nog wat tegenaan. Kan je nog even zien dat er een balkje... Dat is de beste. Wat kap? Alfa-regame hier. Ach, die deur stond open. Ach, zo'n gamen aan het. Dat had de touw al net los. Ja! Ja, jongen, ik moet de hekken los. Hè. Hoe gebeuren het van? Ja, als je die jongen stond bij de deur en dacht hij er even niet om een geit, maar die moet er niet uit. Gamen aan het. Frans! Ja, kom maar, jongen. Ja, je moet er komen, ja, want hier is weer de beuren bij hem dan. Nou, hoe gebeurde dat nou? Nou ja, zie bij dat deurtje nou, hij ja. Ja, ik dacht hij keert die geit wel. Ja, daar stond die deur open en gevloog die geit eruit. Ja? Ja. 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 Maar je moet de tuintjes niet kaal vreten bij de mensen, weet je wel. Nee. Snel. Ja, de ratka. Nee, zie je niet. We gaan er even naar achteren daar. Die geit kreeg een mooi klein. Zie je ooit hem? Ja, dat komt daar weg. Oh. Hey! Hey, Edgar! Hij is bij Frans op het huis alweer. Hij is terug? Ja. Die verrekkeling. Met de grootste satan die ertussen zit. Die verratte geiten. Die kost je alleen maar centen. Ja. Dat gaat. Gamer. Ik ga dat om. En Jurgen die gaat dat om. Ja. Zie, dan gaan we er beide om, dan sluiten we in. Ja. Dan kan hij niet meer wegkomen. Ja. Ga je door? Hop, hop, hop. Denk er aan, achter de gamer! Wat ging er nou mis? Hè? Wat ging er nou mis? Nou, de plan stond hier niet. En dan vloog die geit hier weer langs. Dan gaat weer hetzelfde rondje. Ja. Ja. Wie schuld was dat nou? Nou, dit was Frans' schuld. Ja. Ja. Oh. I'll oh. Frans, hoe vond je nou dat deze operatie ging? Hopeloos. Ja, hopeloos. Ja? Ja. Tijdverspillerij. Handtijdverspillen. Man. En wat zijn nou verbeterpunten voor de volgende keer? Nou, het beter om denken. Ja. Zie je net zo'n moment, dan ben je met het hooi bezig. Ja. En dan ruts vlucht die geit erheen. Dan moet je beter alerter geweest. Ja. Ja, ja. Ja. En krijg je nou ook op je kop als je iets fout doet? Nee, dan moet ik het zelf doen. Hè? Ja. Ik bedoel, we maken allemaal fouten. Ja. Ja. Ruts vlucht die geit erheen. Ruts vlucht die geit erheen. Hij vloekt zelfs hetzelfde als jij, wist je dat? Oh ja, wat zei je dan? Bliksem. Oh, bliksem. Ja, dat is niet vloeken. Nee. Ja. Wij vloeken met bliksem en donder. Ja, of ja. Vergamen. Vergamen mag ook. Ja. Maar zie je, het volle vloekwoord, dan je mag het, de naam van het opperwezen niet ijdel gebruiken, hè? Nee. Nee, daar moet je met respect mee omgaan. Zie je, de oude mensen waar ik mee opgegroeid zijn, die schoten en staken eerder iemand dood dan dat ze vloeken. Frans, maar Jurjen vertelde mij dat hij jou ontmoet had onder nogal aparte omstandigheden. Ja, in de evenementenhal. Ja, met dat mannetje. Oh, dat gekke mannetje. Ze zeiden dat mannetje had een stukje weiland en dat, nou, dat wou hij wel kwijt. Oh, ik denk, nou, dat was dan niet zo duur, want dat was bos, verwildernis. Ik denk, dan kan ik daar misschien wel hout uithalen en zo, en dan kan er wel eens weer een dier in. Dan begon ik tegen hem over dat stukje weiland. Nou ja, ik weet niet wat spul het was, maar die man die sloeg mij ineens onverwachts tegen het hoofd aan. Nou ja, toen pakte ik zijn beide armen beet en toen dachten de andere mensen
die dachten dat ik dat mannetje aanviel. Dus toen ze begrepen het niet. Ze hadden niet gezien dat hij me onverwachts tegen het hoofd aansloeg. Hij sloeg jou zo, boem, tegen het hoofd? Ja, zonder dat er een reden was. Ja. Maar in ieder geval, ik liet die man weer los. En toen zou ik weggaan, toen pakte die man een plastic zak met een groot stuk ijzer erin. Ja, wist ik niet wat dat daarin zat. Dus gooide hij me nou eens een keer mee tegen het hoofd, dat een gat in het hoofd en onder het bloed. Ja, dit. Dat, toen zag ik niks meer. Nee, dat was een hele bedoeling. En Frans heeft nog steeds een litteken hier daarvan. Ja, dat is dit bult. Oh ja, maar dat heeft niks om haken. Nee. Zag jij het gebeuren, Jurjen? Nou, ik zag het niet gebeuren, maar ik wist wel. Ik zag Frans in één keer razenstellen bij Weglo en overal lag bloed en zo. Dat kwam omdat Frans allemaal overal bloed had. Ja, ja. En toen in het heel evenement, nou was het allemaal in één keer stil allemaal. Een heel gebeuren was het toen. Dit oog zat helemaal dicht geslagen, dat was helemaal zwart. Dat was allemaal bloed. En nou ja, zo was dat. Mensen allemaal, je moet naar een dokter en daar moeten hechtingen in. Ja, ik denk hier ook. Bekijk het. De dokter erbij en dan ene spuit naar de andere en allemaal troep in het oog en hechtingen erin. Ik zei, je moet het gewoon overlaten aan de natuur. Dat gaat vanzelf wel weer over. Ben je daarna nog in de evenementenhal geweest? Nee, want zie, het was zo, de mensen allemaal, dat hadden we nog nooit achter Frans gezocht dat hij een oude man aan zou vallen. Nou, ik bedoel, ik denk dat ze me daarvoor aanzien, dan hoef ik daar niet weer heen. Nee. Dat is toch logisch? Dat was dan wel een hele happening. Ja. Toen ik plaats, toen dacht ik zo van, dan moet ik maar weer eens bij Frans zien. Ik dacht, ik wil wel eens zien hoe het met Frans gaat. En toen ben ik hier gekomen en zo. Dus jij gelooft Frans op zijn woord? Ja, ik geloof Frans zijn verhaal. Maar die man die sloeg me ineens onverwachts tegen het hoofd aan. Nou, ik bedoel, ik denk dat ze me daarvoor aanzien, dan hoef ik daar niet weer heen. Nee. Kijk maar dat af. Ja, zie maar, dan ben de mensen die trekken aan die kruk. Ja, dan de boel vernielen. Jurjen? Ja? Kijkst hoe ik hoe het heer heen? Ik klim wel in het heer heen. Ja, krijg je me. Dan kan ik hem aan de binnenkant wel. Ja, even over het hooi heen. Ja. Even voor de duidelijkheid, Frans, wat is er nu aan de hand? Nou, zie, hij houdt mensen en dan trekken ze hier aan en dan gaat het stuk. En dan wil dat niet meer, weet je wel, maar dat die jongen even binnen doorgaat, dan kan die van de binnenkant die deur losmaken. Je kunt je huis niet in. Nee, jongen, het is altijd wat. Zo, nog clear, ja, net. Ja. Dan ben ik ook weer blij eigenlijk, ja, misschien heel raar gezegd, maar dat ik zelf geen kinderen heb. Want als je dan zelf kinderen hebt, die groeien van je af. He, dan heb je zelf de controle niet over hoe ze later worden, dat ze ouder worden. Dan willen ze misschien heel modern leven, typen achter een computer, met zo'n mobieltje, weet je wel. Nou ja, dat is niet best. En deze jongen, nou ja, dat is wat familie, maar die groeit naar je toe. Ik bedoel, die vindt dat oude mooi en die wil hier gewoon wat meehelpen en zo. Dus dan hoef je eigenlijk zelf ook geen kinderen dan. Nee. Nee, want deze die nou ja, als je zelf kinderen had, die waren voor zo misschien niet. Hè? Nee, zo kan je het ook weer bezien. Maar Frans, je hebt toilet aan bed. Toilet? Hoe bedoel je? Oh, dan gewoon dat in de persbad. Ja, want ik bedoel, als je moet persen en je moet eruit lopen naar buiten, dat is om ook niks. Nee. He, dat winter is en vriest en dan moet je nou helemaal naar buiten. Dan kan het kleine mannetje er ook wel afvriezen. Ja. Dus doe ik dat daar even in, weet je wel. Ja. Moet we aan nou maar een eiertje hebben, denk ik. Ja. He? Hebben. Zie jongen. Ja. Hey, daar wat in de body. Ja. He? Jij is ook rauw, Jurjen, echt? Ja. Ja? Zo. Nou jongen, maar nog maar eentje niet. Ja.
hier net wonen, lekker rijken. Mm-hmm. Dat is zo. Heb je dat hier geleerd om eieren rauw te eten hier? Ja. Ja? Ja. Dat hebben we hier geleerd, hè? Mensen koken ze altijd, maar je kunt elkaar er wel mee doodgooien, maar zo hard zijn ze dan. Ja. En deze die verteren direct in je maag. Mm-hmm. Weet je wel, het wordt direct omgezet in energie. Als dekker. Kom op. Hey. Dekker. Ja, goed zo. Alle verrekening, mate. Was dat breker voor je steek? Dat was er voor. Ja, goed zo. Ja, dekker. Gaat dit goed, Frans? Nee. Ja, zie, dit ruikt nog echte boerenlucht. Weet je wel? Ja. Dat hij, als je dan bij die boeren kwam en dan kwam je in zo'n schuur en dan rook je dat. En en die varkensboeren, dan had je die keiharde mestlucht van die varkensgier, weet je wel. Ik mag ook dat spak, dat echte, dat spak dat van varken, dat lust ik altijd graag. Ja. Maar als je dan die gier en die mest hebt, dan loopt het water maar om mijn tanden, weet je wel. Ja. Dat heeft iets. Ik op een fiets een boer een landwerkje langs rij en dan ruik ik die dampen van zo'n boerderij. Nou, dan voel ik dat ik leef. Dat gaat gewoon door je aderen, die mestlucht. Dat heeft echt iets. Ja, maar ja, de kantoormensen, ja, die eten nog van dat moderne koevlees, weet je wel. Nou, als je een koe hebt, nou, die staat er gewoon in de wei. Maar wat een kouwe. Daar zit helemaal geen pit in. Maar als je een varken hebt, weet je, die heeft teten, die druist overal doorheen. He, daar zit pit in. Nou, dat zit ook in het vlees. Ja. Ja, dan kun je wat doen. Nou, zo is dat. Zo. Ik kan me er nu zelf in zien, dus dat er nog niet schoon is. Is je moeder kieskeurig, Jurjen? Ah, dat valt wel een beetje mee. Ze is wel precies zo van, het moet allemaal schoon wezen, hè? Ja? Ja. Nou, hier, deze eet ik zelf wel mee. Ja. Zo. Nou, dan lijkt het wel een restaurant hier. Ja. Hey. Een chique restaurant. Ja, wil je nu naar meer? Ja.